Na maanden van werkzaamheden is de Tjerkenstraat in de Westerijn weer open voor verkeer. We hadden een hele mooie stratenkring. Hij laat er prachtig mooi in. De gaten ben er uit. Dus ik ben blij dat het weer open is, dat je weer verkeer langs komt. Want het weer maar akelig, maar stil, vond ik de laatste weken. En de mensen gaan uitwerken en het wordt altijd te lang dat zo'n wij even uit de roulatie is. Dat mensen voor hoe ze zo'n had lezen in plak van de wij. Dat wordt echt altijd te lang. Maar goed bereid, kost even tijd. Zo hun best die het leidt er prachtig mooi in. Als de bestratingsstations qua kleurstelling en de kruispunten die op sporen houden, dat is een hele verbetering. Alleen het vrachtverkeer, waar we hier graag bij willen, dat weten wij hier wel te vinden. Het is hier voor hem, we hebben maandenlang hebben de boeien dicht gewoon. De vrachtauto's keurig om het waar vinden en het even riepen. En de auto's naar het winkelcentrum, die rijden weer. En dat vinden we heel jammer. En weet wat het is hier, of we daar met de het verkeer van de gemeente naar wat een dwang kunnen, dat vermindert. De straat is eigenlijk Hyundai net geschikt voor vrachtauto's. De verkeersremmende maatregelen die hier inlezen, maar ze voor zo stadig rijden dat ze even de rond bij pakken, dan ben ze de rieke hut. Sterker nog, hudder. Maar dan moet men voor in de Tjerkenstraat moet men een verbodsbord zetten dat er geen vrachtauto's meer in kunnen. En dan is direct te handhaven. De gemeente onderzoekt het wat hierin de beste oplossing is. Nou, daar is u de verkeerskundige op dit moment nog onderzoek naar onder de wand van wat is al hier mogelijk, technisch, maar ook juridisch. De verkeersregels die kan je altijd wel met woorden wel onjaan, maar volgens mij dat ik handhaafd worden kennen. En dat had ik altijd mijn capaciteit te maken van de politie en mijn juridische kant van het verhaal.